eerste polysuïcidepreventie in Nederland. Oplossing kunstwerkplaats in Jeruzalem. Het is vandaag 5 november, dit is het Pelemaasjournaal. De renovatie en nieuwbouw van het muziekpand aan de Hoenderstraat heeft met enkele flinke tegenvallers te kampen. De buitenmuren van de monumentale voormalige jeugdzoos bleken zo wankel dat de gehele constructie instabiel en gevaarlijk was. De nieuwbouw aan de achterzijde verloopt nu voorspoedig en afgelopen vrijdag werd het hoogste punt bereikt. Naar verwachting zullen de bouwwerkzaamheden in februari zijn afgerond. Vincent van Gogh heeft vandaag een polysuïcidepreventie geopend. Het is hiermee de eerste polysuïcidepreventie van Nederland. Op dit moment doen er per jaar ongeveer zo'n 100.000 mensen in Nederland een suïcidepoging. Vanaf 2008 is het aantal zelfmoordpogingen in Nederland met 30% gestegen. In Limburg is er sprake van een kleine daling, maar de cijfers blijven zorgwekkend. Reden voor de regio Noord-Limburg om een polysuïcidepreventie op te richten. Om snel de juiste hulp te bieden aan een patiënt na een poging en zorg te beperken tot een vaste hulpverlener. Eerder was het zo dat als mensen op de eerste hulp terechtkwamen, dat ze vaak eenmalig gezien werden om in te schatten, moet er zorg komen, ja of nee. En dan was er weinig nazorg en ook geen integrale behandeling. Mensen gingen vaak van hulpverlener naar hulpverlener totdat ze op de juiste plek terechtkwamen waar ze hun hulp kregen. En wat wij willen doen is dat bij het eerste loket, dus waar mensen eerst terechtkomen, dat ze daar meteen toeleiden tot de poli en dat we de eerste behandeling in eigen hand houden met vaste mensen. Omdat uit onderzoek gebleken is dat de overgangsmomenten van hulpverlener naar hulpverlener of van plek naar plek juist risicomomenten zijn. En dat het contact en de binding met de hulpverlener ook juist belangrijk is. Dus je wil ook niet dat ze dan 10 keer met een andere hulpverlener aan de slag moeten. In 2012 had bij 1753 mensen een zelfmoordpoging een fatale afloop. Uit cijfers blijkt dat vrouwen vaker een poging doen. Daartegenover staat echter dat dubbel zoveel mannen daadwerkelijk aan zelfmoord overlijden. De veronderstelling is dat dit enigszins cultureel te verklaren is. Vrouwen praten wat makkelijker, zijn sneller geneigd anderen in te schakelen als hun zaken dwars zitten. Dus ook hulpverleners, mannen zijn vaker introvert of minder geneigd om hulp te vragen. Dat is niet des man eigen cultureel gezien. Anderzijds zijn de pogingen die mannen doen agressiever van aard dan vrouwen. Vrouwen doen vaker auto-intoxicaties, dus te veel pillen innemen. Terwijl mannen eerder zullen kiezen voor een wat agressievere suïcidepoging. En dus is je kans dat die slaagt ook wat hoger. Psychiater Chloe Bolle gaat samen met 2 sociaal-psychiatrisch verpleegkundigen gestalte aan de poli geven. Met de patiënt en naaste omgeving wordt een veiligheidsplan opgesteld en de onderliggende oorzaak verder behandeld. Eventueel met hulp van andere instanties zoals maatschappelijk werk. En die behandeling is hard nodig, want maar liefst 40% van de mensen die een suïcidepoging hebben gepleegd, doen opnieuw een poging. Een groot aantal, maar psychiater Bolle denkt dat dit percentage met goede hulp te verlagen is. Het heeft zeker zin, want het is vaak zo dat mensen die suïcidaal zijn, wanhopig zijn, geen oplossing zien en niet meer helder de zaak op een rij kunnen zetten. En als ze hulp accepteren, dan is er wel degelijk wat te doen om hun te ondersteunen, om daar weer meer grip op te krijgen en te kijken wat ze er nog wel aan kunnen doen. En ook te zorgen dat ze in contact blijven met hun naasten, maar ook met de hulpverlening. De polysuïcidepreventie is bedoeld voor de regio Noord-Limburg, dus ook voor mensen uit Venray. De poli bevindt zich in het regionaal centrum Venlo. Het bereiken van het hoogste punt van het nieuwe jongerencentrum op Sportpark De Wiehe in Venray wordt op woensdag 13 november feestelijk gevierd. Dat maakt het college van burgemeester en wethouders vandaag bekend. Niet alleen de vlag gaat in de top, ook wordt die dag de nieuwe naam van het jongerencentrum bekendgemaakt. In het voorjaar van 2014 moet de bouw klaar zijn. Jongeren hebben meegedacht over hoe het centrum eruit komt te zien en bepalen straks ook wat er in het robuust ogende gebouw gaat gebeuren.
Een gedeelte van de deelnemers van de voormalige kunstwerkplaats hebben een plek gevonden in het kunstencentrum. Daar is sinds kort Atelier Jeruzalem gestart, waar deelnemers hun creativiteit in een dagvoorziening kwijt kunnen. Maar Atelier Jeruzalem is niet alleen bedoeld voor oud-deelnemers van de kunstwerkplaats. We hebben van meet af aan gekeken naar mogelijkheden om meer doelgroepen daarbij te betrekken. Sinds kort is er een groep van dichterbij actief. Dat zijn mensen met een verstandelijke beperking. En als we iets verder zijn in de tijd, het zal rond januari worden, willen we het breder openstellen voor mensen met een smalle beurs, die op de een of andere manier ook graag van dit aanbod gebruik willen maken, terwijl ze weinig mogelijkheden hebben. In totaal heeft een kwart van de oud-deelnemers onderdak gevonden bij het kunstencentrum. De samenwerking met cliënten van dichterbij verloopt goed. Wat wij eigenlijk gehoopt en verwacht hadden, zie je daar nu gebeuren. Mensen van dichterbij verzorgen de koffie voor de cliënten van de kunstwerkplaats. En een van de cliënten van de kunstwerkplaats heeft al aangeboden om een cursus te verzorgen voor de mensen van dichterbij. De eerste stapjes om dat samengaan van die groepen, dat zal misschien niet 100% lukken, maar we komen toch een eind om dat gestalte te geven. Ik ben er heel blij mee. Het kunstencentrum is blij dat er ook overdag gebruik wordt gemaakt van het gebouw. Bovendien levert het extra huurinkomsten voor kunstencentrum Jeruzalem op. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Woensdagavond is er een uitzending van Spang. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt op een bui na droog. Morgen overdag begint droog met enkele opklaringen. Geleidelijk komt er in de middag en avond meer regen. De temperatuur loopt op tot zo'n 13 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.